We hebben een beleringssysteem in de klas en dat er bijna zoveel punten hellen, dan mogen ze zelf een activiteit uitkiezen. En ze hebben al 400 punten en maar 400 punten kun je zeiden voor om dit keer het loon in een polstok te springen. Dus vandaar dat we hier vanmiddag binnen. Het is een groep die het daar hier best wel wat mooi maken. In het regen, gewoon het regen hier horen en het gaat gewoon op dit moment heel goed. En vandaar dat ik dat beleringssysteem en dat het goed gaat aan mij dat ik beleren. Okay. Dus, heel druk op hem zelfs, mooi zo wezen. Je straks moest je 12 op je polstok. Was je 12 op je polstok? Ja. Nou, doe maar. Oké. Kom op. Hey, kom op. Kom op. Hey. Kom eens, Jelle, hè? Ja. Hoe komt het nou? Nou ja, ik weet net. Dus hier misschien. Misschien moesten ze er wat op uitvinden, dat is maar een 12 in een polstok is. Ja, nou ja, misschien kun je dat eens doen. Ja. En dat maakt het polstok springen wel een stuk gezelliger. Ja. Ja, dan hoest ik net de hele tijd om zijn beurten, hè? Kijk, is dat gelijk. Ja. Nou, dan was er direct maar weer even een poging doen. Ja. Want ik ben nog een kandidaat hè, die mami giet. Want ja, je ziet niet te kennen maar zijn 12 polstok. Nee, dat klopt. Nee. Maar binnen net volle kandidaten meer die dat onderwerpen met mij. Ik denk het net, als je krijgt. Als je dit ziet, jongen, maar die bril. Stap achteruit. Maar dat vind ik wel een goede kandidaat. Zo, op een goede kar. Ja. De jas van de meester hond. Ja. Hoe komt dat nou? Nou, hoe springen toen ging ik skiën en toen kwam ik aan de kant en toen donderde ik erin. Oké. En toen werd ik helemaal wit. Ja. Kijk, is nou ik wil springen? Ik weet niet, misschien wel. Zo wel grappig wezen als er dan maar in donders, maar meestal zijn jas. Wie weet. Dit vind ze gewoon prachtig. Ze doet er ik echt wat voor en ze heeft gewoon echt wat zin in. Nou, geweldig. Ja. Dus, ik denk dat je meer onder een beleringssysteem hebt dan onder een strafsysteem. En daarachter zit hij in jouw jas, hè? Ja, ja, hij ziet er wat koud uit. Ja, hij zal er al. Ik hou al een snoep van. Dus, Goeie. Hoi. Wat ben je aan het doen? Tuin verbouwen. Aha. Elke dag bezig. Ja? Nou, je moet wat doen. Ja, dat is het. Maar hoe je net aan het werk? Nou, hopelijk aankomende maand, of dinsdag weer. Oh. Hoop ik. Dus, Ben je aan het solliciteren of iets? Of, ja, dinsdag moet ik weer voor het gesprek. Dus Oké. hoop ik dat ik weer wat werk heb. Maar zolang ik geen werk heb, ben ik hier bezig. Ja, precies. En, blijven we lekker aan de gang, joh. Ja. Maar nu zit je dus de hele dag thuis bij de vrouw? Nee, de vrouw heeft wel werk. Oké. Dat is mooi. Dus waar zij overdag niet aan toe komt, dat doe ik dan. Ja, dus, precies. Oké. nou, als hij thuis komt, dan is alles wel zo'n beetje klaar. Ja, precies. En dit is allemaal hobby. Ja. Nou? Dus nou binnen een rol wat omdraait? Ja, nou ja, mag ook wel een keer na 30 jaar. Ja, precies. Nee, dat maakt niet uit. Ik hoop volgende week weer werk te hebben. Ja. Dus dan moeten we de huishoudelijke klusjes weer verdelen. Ja, precies.
Want hoe is het nou dan dat hij het huishouden een beetje doet? Heerlijk. Ja? Heerlijk, echt wel. Ja. Ja, stook erop je. Ik zal het weer missen hoor. Stook het nog even op. Ik heb in het huishouden nog een keer extra te doen. Nee. Als ik thuis kom, ga even zitten. Ja. Alleen koken moet je nog wel leren. Ja, ja. De rest Dank doet Bart. hij alles.